sensatie. Dat is hem zelf weer, onze eigen Geer van de Veer. De hutjesgek. Iedereen ziet het. Ja, dan moet je dat zelf aanvullen. Dag Geer. Dat valt wel mee dit keer jongens, niet om aan te huren. Ze zijn bekend van het roetegetoet, maar dit jaar doen ze dat anders. Vanaf 11:07 gewoon ze een lekker stukje Velfse muziek maken. Gewoon op de meert voor het stadhuis. Lekkere strootvastelovens zoals dat huurt. En het kwant is, als ze wils, kan ze mee komen zingen. Dus bij deze de uitnodiging om 11:07. Zorg dat ze erbij is. Nu wat!